proberen met de beide. Ik voelde het toch? Je moet wel stil blijven staan, dan zien ze je niet. Of wel? Weg! Weg! Ah! Wat een kutbeest! Loop er nog eens heen voor de gein. Ik vul hem met je aan. Bijt hij? Ja, die gebeten. Ja, teringlaaier. Zie je een krokodil? Ja, het is eigenlijk... Huh? Wow! Fuck, dat was een Jurassic Park hier ook. Komt er nog een. Ja, Je moet ze wel even filmen daar. we zijn in Er komt die aap. in Jurassic Park beland. Wat stampt er dat beest, hè? We zijn ze, de Predators. Ik scheet hem. Ja. Pot hier. Als ze er weer aankomen, dan gaan we weg hoor. Nee. Zet even die krokodil op de toren. Dat is ook los hier, hè?